De miljoenen van de kerncentrale mogen aan van alles worden besteed, maar niet allemaal aan een nieuwe centrale. Maar we vinden niet dat we als provincie dat ook moeten gaan financieren. We vinden dat dat een rijksverantwoordelijkheid is en dat het Rijk moet komen met beleid. En verder in deze Zeeland Nu Vandaag. Grootse toekomstplannen voor de HZ. En leerlingen plonsen de vakantie in. Goedenavond. Wisselende reacties uit de Zeeuwse politiek en samenleving op de enorme opbrengst van 4 miljoen euro die de kerncentrale in Borselen dagelijks heeft. Een recordhoogte veroorzaakt door de hoge elektriciteitsprijs. En ik praat erover verder met politiek verslaggever Marcel de Kranen. Die staat voor ons bij het Abdijcomplex in Middelburg. Ja, Marcel, hoe reageert de Zeeuwse politiek eigenlijk? Nou, het was vandaag de laatste vergadering van Provinciale Staten voor het zomerreces. En gisteren zei de directeur van de kerncentrale dat hij graag zou willen dat al dat geld zou worden geïnvesteerd in nieuwe kerncentrales in Borselen. Dus was vandaag de vraag aan de dames en heren politici hier: wat moet er met die miljoenen gebeuren? Wij denken dat dat geld nog wel op een andere manier besteed kan worden. Met name aan mensen die op dit moment te lijden hebben onder de zogenaamde energiearmoede. Mensen die de rekening kunnen betalen. En dat geldt niet alleen voor onze sociale minima, maar ondertussen ook voor andere inkomensgroepen. Wij zijn groot voorstander van kerncentrales en ook een nieuwe kerncentrale in Zeeland. Maar we vinden niet dat we als provincie dat ook moeten gaan financieren. We vinden dat dat een rijksverantwoordelijkheid is en dat het Rijk moet komen met beleid om te komen tot nieuwe kerncentrales. De kerncentrale in Borselen is voor 70% in handen van de PESEM. Aandeelhouders daar zijn voor bijna de helft de Zeeuwse gemeente en voor de andere helft de provincie Zeeland. Wat er met de enorme opbrengst moet gebeuren is dus voor een groot deel een politieke keuze. Het is altijd nog zo geweest dat op momenten dat de dividenduitkering van PESEM richting de aandeelhouders gaat, dat die besteed wordt in het gebied waar de aandeelhouders zich bevinden. En voor Zeeland betekent dat 50%. En dan niet alleen aan de bouw van een nieuwe kerncentrale, maar ook aan andere dingen die goed zijn voor Zeeland. Tot op heden is dat in ieder geval altijd zo geweest. En dat is ook de verwachting dan voor de toekomst, zegt u dat? Nou, wat ik u net heb gezegd, is dat verwachtingen voor de toekomst afhankelijk zijn van de gesprekken die nog gevoerd moeten worden. Ja, Marcel, gesprekken die nog gevoerd moeten worden. Wat bedoelt gedeputeerde Van der Velde daar eigenlijk mee? Nou ja, hij houdt wat slagen om de arm. Hè. De jaarcijfers van PESEM die moeten nog worden gepubliceerd. En ook moet het kabinet nog bepalen of die nieuwe kerncentrales in Borselen er daadwerkelijk komen. Maar, zegt hij, dividend is in het verleden altijd uitgekeerd op de plek waar het werd verdiend. Dus in Zeeland. Ja, en dat geeft weer hoop natuurlijk. Ja, en wat betreft die andere politici? Nou ja, het CDA zegt eigenlijk, de provincie moet het niet betalen, maar het Rijk. Dus nou ja, dan hou je een heleboel geld over. Ik weet niet precies waar ze dat aan willen besteden. En GroenLinks zegt eigenlijk, compenseer nou die mensen die hoge energierekeningen moeten betalen. En dat is ook wat je op straat hoort. Prijs verlagen van de energie voor de huishoudens. Meneer, wat zou u graag van dat extra geld willen zien? Mag voor mij een nieuwe kerncentrale gebouwd worden? Ik zou graag willen dat dat wordt geïnvesteerd in nieuwe vormen van energie en niet in een oud systeem waarvan we al weten dat we niet, het afval niet op een veilige manier kwijt kunnen. Dus er moet geïnvesteerd worden in groene energie? Wat mij betreft wel, ja. Wat ze meer verdienen naar de klanten natuurlijk. Ik denk toch een tweede kerncentrale. Voorheen was het niet zo voor kernenergie, maar goed, met de CO2-uitstoot die verminderd moet worden en ja, te minder afhankelijk worden van het buitenland, van onze energie. Ik denk toch dat het wel een goed idee kan zijn om toch een nieuwe kerncentrale erbij te zetten. Ja, Marcel, we hebben nu heel veel meningen en zelfs stellingen gehoord, maar hoe gaat dit nu verder? Nou, dit najaar dus dat kabinetsbesluit. En ja, dit is natuurlijk typisch zo'n onderwerp dat mee gaat spelen bij de statenverkiezingen straks in maart. Daar kun je vergif op innemen. Marcel, dankjewel. Leerlingen van het voortgezet speciaal onderwijs hadden vandaag hun laatste examens. Ze doen, net als in het reguliere onderwijs, examen in mei. Maar daarna hebben ze ook nog mondelinge examens. En die worden in deze periode afgenomen. Het betekent dat deze leerlingen altijd later klaar zijn dan hun leeftijdsgenoten. Je vrienden zijn al allemaal klaar. Dus je ziet ze allemaal buiten spelen en zo. En ja, jij moet nog aanpikken en hun zie je maar feesten, ja. Als je dan zegt van, goh, ik moet nog examen doen, is van, oh, heb je herexamen en zo. Mensen, ja, die weten niet dat er nog leerlingen zijn die wel examen hebben. Dus dat is wel vervelend. Voor de centraal examens en de uitslagen is altijd veel aandacht, maar deze leerlingen worden vaak vergeten.
Deze leerlingen verdienen het net zo hard, want ondanks hun lichamelijke beperking en de uitdagingen die ze hele dagen met zich meeslepen, halen zij dezelfde certificaten en dezelfde examens die op de regulier gedaan worden. De geslaagden hebben vanmiddag hun diploma gekregen, dus daar kan nu ook de vlag uit. Een woning in Hansweert is vannacht rond 3 uur meerdere keren beschoten terwijl de bewoners thuis waren. Niemand is gewond geraakt. Op beelden is te zien dat er kogelgaten zitten in onder meer de deur van het huis aan de Roompot. Over de aanleiding van het schietincident is verder nog weinig bekend. 2 mannen die verdacht worden van de moord op Onur Baglan blijven voorlopig vastzitten. Dat heeft de rechtbank besloten tijdens een tweede voorbereidende zitting in de zaak vandaag. De 2 zouden eind januari de 24-jarige Onur hebben neergeschoten bij sportpark Het Schengen in Goes. Onur overleed vlak na aankomst in het ziekenhuis door de schoten in rug en hals. Aan de schietpartij zou een ruzie vooraf zijn gegaan en die zou dan weer gaan over verspreiden van foto's van vrouwen. De Vlaamse regering heeft een principeakkoord bereikt met de eigenaar van de kerncentrale van Doel om Doel 4 10 jaar langer open te houden. De kerncentrale zou in 2025 sluiten, maar de Vlaamse regering liet eerder al doorschemeren dat ze de sluiting wilde uitstellen. De gascrisis door de oorlog in Oekraïne maakte die wens alleen maar groter. Eind van het jaar wordt een definitief besluit verwacht. De eigenaar van de centrale hield het langer openhouden lange tijd tegen, omdat de voorbereidingen voor sluiting al in volle gang waren. Leerlingen van basisschool Ter Tolne uit Tolenstad sloten hun laatste schooldag in stijl af. In zwembad De Spetter zonden ze hun vakantie tegemoet. Ik vind het heel leuk om hier met mijn vrienden de laatste dag nog door te gaan. En heel leuk om nog gewoon te spelen. Ja, superleuk. Wat vind je er zo leuk aan? Dat je gewoon met heel de school kan zwemmen. In totaal hebben 31.000 Zeeuwse basisscholieren vanaf vandaag vakantie. En hun plannen zijn divers. Disneyland Parijs. Frankrijk. Ga verbouwen. Ik ga naar Corsica. Ik ga met mijn hele familie naar Spanje. Maar eerst nog even plezier maken in De Spetter. Vakantie! Meedenken over grote wereldproblemen en het onderwijs nog verder aanpassen per student. Dat is de visie die Barbara Omen heeft voor de HZ, University of Applied Sciences, waar Omen sinds kort directeur is. Hiervoor was ze decaan bij de UCR en deed ze een gooi naar een kamerzetel. Als nieuwe directeur van de HZ stapt Barbara Omen op iedereen af. Van een geslaagde student Congratulations. Thank you. tot medewerkers van de kantine Dag, ik ben Barbara. en docenten. Hoi, ik ben Barbara. Ik ben Tineke. Hoi Tineke, hallo. Omen was onder meer jaren boegbeeld van het University College Roosevelt, het UCR in Middelburg. De HZ en de UCR, dat is toch een verschil. Ja, bij UCR had je 600 studenten. Hier hebben we bijna 600 medewerkers en bijna 5000 studenten in 32 verschillende opleidingen. Er zijn wel overeenkomsten hoor, want de HZ is echt de persoonlijke hogeschool. Dat merk en voel je in alles. En dat was bij UCR natuurlijk ook. Kleinschalig onderwijs, elkaar kennen, elkaar in de ogen kijken. Dat is echt hetzelfde. En ook bij de HZ ook heel erg die relatie met de rest van Zeeland. Dat was een van de redenen waarom ik hier zo graag wilde werken. De HZ wil bijdragen aan een betere wereld, staat in een nieuwe beleidsnotitie. Wat Barbara Omen naar eigen zeggen graag wil uitdragen. Nog een nieuw speerpunt van de HZ, individueler onderwijs. Wat heel bijzonder, denk ik, echt is aan ons, die hele goede banden in de regio. Dus als ik een voorbeeld geef, verpleegkunde. Overal in Nederland hoor je dat studenten verpleegkunde, die kunnen geen stageplekken krijgen. Niet in Zeeland. In Zeeland kunnen ze nog steeds overal goed stage lopen. En dat is om hoe we in Zeeland samenwerken. Dus korte lijntjes. Korte lijntjes, goed samenwerken. En dat is het plan van de HZ, om dat nog verder uit te breiden. Een jaar geleden voerde Omen een grote campagne om voor de PvdA de Tweede Kamer in te komen. Dat lukte niet, maar trok wel veel aandacht. In haar nieuwe baan wordt ze herkend van die campagne en erop aangesproken. En dan zeg ik ben blij dat ik het geprobeerd heb. En eigenlijk net zo blij dat het niet gelukt is. Nou ja, dat was natuurlijk toch jammer, hè?
Nou, kijk, het is, waar was het me om te doen? Ik ben geen politica. Ik ben echt een onderwijsdier in hart en nieren. En ik geef heel veel om Zeeland. En daar ging het me om Zeeland in Den Haag gezien te laten zijn. En ik denk dat ik vanuit deze positie, waar het gaat over de ontwikkeling van Zeeland, het potentieel van Zeeland, dat ook goed laten zien in Den Haag, dat ik eigenlijk nog meer kan doen dan misschien als een van de zoveel Kamerleden. Dus waar het gaat over Hart voor Zeeland, dat is eigenlijk het thema dat de twee dingen verbindt. Het was droog met wat wolkenvelden en zon bij maximaal 23 graden. Vanavond neemt de kans op regen licht toe. Maar daar is morgen weinig meer van te merken, want dan wordt het maximaal 25 graden en zonnig. En zondag nog een schepje erbovenop met maximaal 30 graden. Maar dan van maandag weer koeler. Ja, net zoals ik dus eigenlijk. En daarmee zijn we aan het einde van Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.